Erik, deze BenQ B2000 werd door de ESA verkozen tot European Home Theater projector. Er zijn heel veel projectoren op de markt. Waarom net dit toestel? Wel, de B2000 toont dat het mogelijk is om voor een heel schappelijke prijs een heel knappe bioscoopervaring in huis te halen. Hij combineert een hoge lichtopbrengst met een heel goed contrast, waardoor hij zowel in een normale woonkamer als in een lichtverduisterde omgeving goed presteert. Het is een full HD-projector die zowel 2D als 3D beelden haarscherp weergeeft. En, belangrijkste, de kleurweergave is fantastisch. Zo uit de doos. Nu, je hebt dit toestel zelf getest. Als ESA-jurylid sta je natuurlijk achter die award, maar wat zijn concreet jouw eigen bevindingen? Wel, het gebeurt vrij weinig dat we een projector opstellen en dat hij zo uit de doos ons erg kan beïndrukken. Maar bij de BenQ was het echt een beetje een wauw-ervaring van dit ziet er echt zeer goed uit. Op papier levert de projector 2000 lumen. In de praktijk moet je een projector altijd instellen op een juiste beeldmode en eventueel zelfs nog kalibreren en dan is de lichtopbrengst altijd wat lager. Maar zelfs in de juiste beeldmode gaf de BenQ ons nog een ruime 1000 lumen. Wat meer dan voldoende is om een 100-inch scherm te vullen, zelfs bij een beetje omgevingslicht. Het contrast is goed en hij combineert dat met een smart eco-lamp die gedimd wordt bij donkere scènes om de zwartweergave te benadrukken. Die twee eigenschappen, hoge lichtopbrengst en een goed contrast, maken dat hij zowel in een normaal verlichte woonkamer als bij een licht verduisterde woonkamer hele leuke prestaties levert. Maar de belangrijkste eigenschap van een projector is in zekere zin nog altijd de kleurweergave. Die moet voldoen aan een bepaalde norm, de REC-709-norm. En deze projector slaagde erin om in de juiste beeldmode die calibratie was zo goed als perfect. En dat is echt wel uitzonderlijk. De projector levert al van op 2,5 meter een 100-inch beeld. Hij heeft beschikt over alle nodige aansluitingen, waaronder zelfs een USB-aansluiting die handig gebruikt kan worden om bijvoorbeeld een Chromecast te poweren. En wie de beste flexibiliteit wenst, die kan kiezen voor een optionele wireless HD-kit. Daarmee kan je de lange HDMI-kabel die onvermijdelijk bij een projector hoort ook nog overbodig maken. Als laatste de ingebouwde speakers, die op de meeste projectors van beperkt nut zijn, zijn op deze BenQ eigenlijk best wel bruikbaar. In een vaste opstelling zal je natuurlijk altijd een echte soundopstelling gebruiken, maar wie de projector, hij is compact, wil meenemen naar familie en vrienden, kan in één klap van uitstekend beeld en geluid genieten. Dat zijn allemaal heel veel positieve zaken, maar is er één aspect dat voor jou er echt uitspringt? Ja, absoluut. De BenQ is een home theater projector met een zeer scherpe prijs. En hij heeft een hoge lichtopbrengst en degelijk contrast, maar vooral zijn kleurweergave is perfect gekalibreerd. En dat zijn zaken die we eigenlijk maar terugvinden op projectoren die makkelijk 2 tot 3 keer zo duur zijn.